Anne Ruts Diebout is de volgende. Anne Ruts, puur of in de mix? Ik spreek, ik heb geen idee wat je vroeg, want ik ben niet zo goed. Ik heb niet zo'n goede oren. Mannen van de zelfbedachte God. Onze mooie schepping plastificeert. Vogels en vissen stikken in slingers en sliertjes. Ademhalen is naar lucht vol nanoplastic happen. En nog voor het ijs gesmolten is op de kappen, zitten we verpakt in huishoudfolie. Voor eeuwig vers. Amen. Wat zeggen jullie, mannen gods, die zijn mooie plan menen te kennen, nu het gaat over leven en over overleven? Heeft jullie heren ons verdoemd om lucht en leven te verstikken tot een hel van plastic? Of zal de almachtige jullie, mannen van dezelfde bedachte God, redden? Wie schiep jullie schepper? Waar staat dat je mag plunderen wie je baarde, de moeder aarde? Waar verloor je de zoon uit het oog en je hart? En vergat wie de weg is, de waarheid en het leven? Waar waait de geest in je mallige preek? Als dat geloven is, verkies ik wetenschap. De zachte krachten. Alleen een vrouw als jij, Henriette. Alleen een dichter verstaat de kunst van zo'n ijzersterke en tedere paradox, waarin zachte krachten vechten om juist niet de wedstrijd te winnen, maar om echte liefde voor iedereen. Mannen van macht en kwaaie daad, zolang je strijdt tegen de zachte krachten, zijn zij er. En wat jij niet weet, is dat je geld en schone schijn aanziet voor bestaan. Wereldheerschappij verward met vervulling. Dorst naar liefde met iedereen overwinnen. Wij, die weten dat er genoeg is van het noodzakelijke goede voor iedereen, wij zullen uit alle macht tot het einde blijven zingen. Zullen we van mensenliefde en hoe de zachte krachten in het eind zeker zullen winnen. Mooi, dat is mooi. Ja. Want ja. Dit is een nature versus nurture. Mag dat ook? Hoe haat je niet jezelf als de vrouw die jou baarde tegen wil en dank je moeder was, die je geen veiligheid bood, bestaansgrond, nog nestgeur of rolmodel voor ruzie? Als ze je niet liet hechten omdat ze dat niet verdroeg, want dan brak ze. En van de scherven gaf ze jou de schuld. Hoe haat je niet jezelf als je de vrouw die je baarde tot op de millimeter precies in jezelf hebt gekopieerd? Elke beschadiging hebt ingepast in de puzzel waar belangrijke stukjes aan ontbreken. Liefde vooral en alles zonder voorwaarden. Hoe haat je niet jezelf als je onvoorwaardelijk van het moedermens leert houden? En iets luchtigers om af te sluiten. Hemelbestormer, bestorm je hem of ben je er? Laat strepen na en vliegschaamte, terwijl je uit ruitjes als patrijspoortjes op het bovenwolkendek neerkijkt. Zit er strijdkracht in de rook die van de stoomboten omhoog stoot, in de wiekslag van vogels, in de uitgestrekte nek van de giraf? Volg de vechtsporten omhoog van de ladder. Rijk naar het bladerdek van de weggewaaide hoed, naar het blauw rond de volheid van vrouw. Als je zoekt naar betovering, waai ik je met kunst en vliegwerk op de wind van het woord de hemel in. Ja.